Hallo allemaal, van harte welkom bij weer een gloednieuwe video hier op Rickert Gaming. Mijn naam is Rick en vandaag gaan we weer verder met F1 2019. We zijn nog steeds bezig met de Formule 2, dus daar moeten we nog eventjes wat races voor rijden. Hopelijk mogen we vrij snel gaan doorstromen richting de Formule 1 om echte goede leuke races te gaan rijden. Nou, we hebben de afgelopen twee races in ieder geval, ze gingen niet geweldig, maar het viel niet tegen. Ons bochtenwerk viel nog wel een beetje vies tegen, we kwamen net iets te vaak buiten de baan. Dus we gaan proberen te zorgen dat de auto binnen lijntjes gaan krijgen, dat we gewoon een beetje binnen lijntjes kunnen gaan kleuren. Ik denk dat het gewoon tijd is om te gaan kijken welke race we moeten gaan rijden en wat het uiteindelijk gaat worden. Het is de laatste race van het seizoen, spannend. So here we are in Abu Dhabi. Each and every event in the Formula 2 calendar has led us here to this, the final event of the championship, and one that promises to be a spectacle every bit as exciting as we might have hoped. So the Yas Island circuit offers 21 corners and a lap distance of around 3.4 miles. There are a few opportunities to pass with long straights and DRS zones in two places, turns 8 and 11. Plenty of close racing then, plenty of speed, and plenty of excitement for the fans, no doubt. Joining me for one last time here this year is Davide Valsecchi. Davide, I'm glad you're here, because I think I'm going to need help processing all this. Surely, this is as exciting as it gets. Yeah, you're right, Alex. It's the perfect finale. Two drivers, rivals of season, now going to the final race. Title points. Wie de wereldkampioen gaat worden. Way out in front at the top of the standings. Meaning whichever of these two drivers cross the line first will be crowned champion. Een circuit waar ik ook nog niet op heb geoefend, dus ik ben benieuwd hoe dit mij gaat aflopen. Boedoedoem, poem, poem. We gaan het meemaken. Circuit waar ik nog niet echt op heb gereden. Okay, this is it. Last race of the season. All you have to do is finish in the points ahead of Devon, and the next time we see each other, you'll be the F2 world champion. No pressure then. Good luck. Thank you very much. Ik denk dat het gewoon, ik heb geen car setup voor deze auto, dus ik denk dat we het gewoon moeten gaan doen met de standaard car setup. Laten we het maar gewoon gaan doen. Devon's in P4 at the moment. What? Hey, laat mijn vleugel heel. Ja, ik mag mijn kortjes eruit. Norris aan de kant van mij. Aan de kant, Lando. That start was okay. Now stay alert for threats around you. Devon's currently in P5. Devon's currently in P5. Snelste de eerste sector. Kom eens hier, Devon Butler. Je meteen pas alles kwijt, hè? Ik
moeten we nog proberen om die 2 seconden voor Huttler te eindigen. Daar gaat nog wel een mooie uitdaging worden voor ons. Dan zien we de auto niet lekker onder controle hebben, vind ik. Wat? Volgens mij hebben we hem. Well done, good finish. P2, ja. Good job. Maar we hebben in ieder geval van onze Wettburg gewonnen. It's been my privilege over the years to witness another great sporting event. Wereldkampioen. Kijk, daar zat ik nou echt op te wachten. It's the ultimate dream for any racing driver. We have a new Formula 2 World Champion. Bom, bom, ba-da-dum, bom, victory for ART then, after a quality performance. Yeah. Talk to me, Davide. Was it everything you hoped for? Everything and more. He had it all. The rival, the tension, the excitement. These two drivers have been locked in fierce competition all season. And to see it comes down to head-to-head battle for the line like this, well, this kind of things doesn't happen very often. Devon put in a good performance throughout the championship. But today, the accolade goes to his rival and the new Formula 2 champion. Yes, ik ben Formule 2 kampioen. Het was absoluut echt niet mijn race. Het was echt eigenlijk niet de beste race. Het ging niet helemaal lekker, maar we zijn in ieder geval Formule 2 kampioen. Ja, we mogen er eigenlijk nog niet helemaal trots op zijn. We hebben nog heel veel te leren, maar dat gaan we ook zeker doen. Als we in de Formule 1 mogen gaan rijden, dan gaan we er alles aan doen om... That result also seals the Formula 2 World Championship title. Congratulations to our winner after an incredible season. There's been a lead change at the top of the championship after a superb performance. Yeah. And now, Davide Valsecchi, let me ask you, who was your driver? For me, the RT driver. Kon slechter, absoluut. Dat kon zeker slechter. Maar ik vind het niet tegenvallen, maar ik vond de race First ook niet of all, congratulations. Geweldig. You must be thrilled. Absoluut, wow. Absoluut. You're the driver's champion. How does it feel? Doe even een Lewis Hamilton na. So that was a thrilling end to the season. How was the race for you? Hoppakee, vind ik ook een mooi antwoord. Well, we've been hearing rumors of a possible future for you in Formula 1. Care to comment? Hoppakee. Great. Well, that's everything. Alsjeblieft, vrouwke, doe ik voor jou. Eens eventjes kijken wat er nou gaat gebeuren. Wat zal er gaan gebeuren? Kijk, applaus. Congratulations, mate. F2 champion. Hey, congratulations.
Enjoy it, because it's the last time it'll ever happen. Devon, it's okay to be upset. You came very close. Yeah, yeah, we know things would have turned out very differently if I didn't get slapped with that ridiculous penalty. What is it with you and complaining? Ik had ook een penalty, dus niet klagen. Somehow you managed to do a lot of things right today. That's great. You needed the win, I didn't. For me, this was always just a stepping stone to F1. Oh, you two. You got your work cut out for you now that I'm gone. See, you're gonna have to prove to everyone it was more than just luck that got you here. Sure. Winning one race is luck. Winning the championship is talent. Really? Yeah, that's talent, yeah. Next time you use that incredible talent to ram into someone and steal all their points, remember they won't be as forgiving as I am. Yeah, doei. Well, ga maar weer terug naar je hockey. Fun. I gotta run. Yeah, things to sign, important paperwork and all that. I'm sure you understand. Yeah, ciao. Doei. Dag. Groeten. So, with this big win, you're gonna be getting a lot of interest. All I can say is choose wisely, or else you might end up with someone like Devon as your teammate. Come on, let's go celebrate. Yay, zuipen. Eens kijken. Oh, 2 maanden later, op kantoor. We moeten op kantoor komen bij Emma. Oeh, spannend. Please wait. Oh, we mogen Formule 1 team gaan kiezen. Spannend. Ah, welcome. Come on in. Okay, dankjewel. Take a seat. Ja. It's time we have the big conversation about your next move. Your performance at the F2 Championships last year got you a lot of attention from the Formula 1 teams. Oh, daar ben ik blij mee. Some a bit more positive than others. I'm not so concerned with who does or doesn't like you. You'll have plenty of time to win the doubt is over. But I am concerned with our choices. They're narrowing as we haven't shown commitment to anyone. Now, as your agent, my advice is to make your decision now. We can worry about comfort and finer points further down the line. I need you to review these. You've earned every single one of these proposals. So take your time, have a read through, and don't get too hung up on specifics. Nou gaat het komen, de moment of de waarheid. Eens kijken. Oh. Die op zich nog wel. Eigenlijk, Red Bull heeft er iets beter van, maar ik wil niet meteen het hoogste. Dus ik denk dat we voor de Toro Rosso zullen gaan. Dat is toch wel een beetje een mooi team. Andere, ja, we kunnen altijd nog wel een keertje. We kunnen altijd nog kijken, we kunnen beginnen bij Toro Rosso. Dan is eigenlijk wel een beetje, wil ik ook wel vrij snel richting Red Bull. En dan even kijken of we nog even die topteams, of dat we gewoon, ja, bijvoorbeeld, hoe heet die, Kimi Räikkönen gaan nadoen. Dat we gewoon naar Alfa gaan of zo, van dat topteam weer terug. Gewoon om onze tijd een beetje uit te zitten, kijken wat we daarvan kunnen maken. Dus ik denk dat we gewoon, nou, ik denk het niet. Ik doe het gewoon. Oeh, your value komt uit. Dus kijk, wat Red Bull dan... Ja, Red Bull dat is helemaal. Wat heeft Renault? Ook niet. Alfa ook niet eigenlijk. Die al helemaal niet. Allemaal niet. Hey, of Haas nog even kijken. Nu, wij gaan Toro Rosso. Even kijken. We moeten minimaal 16e kwalificeren. 16e eindigen. Nou, we zijn tweede driver en team goal is hard. Ik zeg... Open die fles champagne maar, want wij hebben een contract bij Toro Rosso. Excellent choice. From my conversations with them, they're going to be very excited to pursue this opportunity with you. I'll let them know our intentions immediately. I'll have to clean up some final details with them, but that's what you pay me for. Other than that, congratulations. Thank you've earned it. Thank you, Vrouwke. Kijk, de eerste race, die gaat er in ieder geval aankomen. Maar dat is in ieder geval voor de volgende video. Ik hoop in ieder geval dat jullie deze video leuk vinden. Druk vooral even op het duimpje omhoog. Laat in de reactie weten wat je ervan vindt en eventuele tips. Daar kan ik altijd mee verder. Ben je nog niet geabonneerd op mijn kanaal? Druk dan ook zeker eventjes op het abonneerknopje. Mij help je daar in ieder geval enorm mee. En zo zorg jij ervoor dat je geen enkele video of livestream meer hoeft te missen. Nogmaals bedankt voor het kijken naar deze video. En hopelijk zie ik jullie weer terug bij de volgende video. Ik zeg, houdoe.